Goedemorgen meisken, Gurbeheer. Mooi, allerbeste harkers en joggers van de omroep. Ik ben Piebe. En welkom op de Koningsspelen op de Lemmer. Ah, daar komt er dan. De koning. Ho, in zijn dikke Audi. Mooie baksis. Ja, dat kon wel stukken minder, Piebe. Ja, even als ze niet in de hooi aan. Daar hebben we Arno Brok, de commissaris van de koning. Haha, Arno jongen, maat. En nou komt het hon in een loftmoment. Gerut applaus. Elke hier zwier onder de indruk vanzelf. Daar moest wel op rekken, je Gurbe. Nou is het tijd van skoft. Wij hebben echt al aardig wat meters maken. Hey, Piebe, Ja jong. ze zeggen wel dat de koning geen boeter op een zoekerballen doet. Bliksem, wat? Geen poeter? Dat kind toch net? Oh, Wat? ik krijg krek binnen dat er wel boeter op een zoekerballen doet. Lekker, lekker, lekker. Goeie zaak. Een goeie zaak. Ja, dat is weer. En touwtje loeken is altijd een wichtig onderdeel van de speel. Hoe deksels, wat is dat nou weer? Nevens mij is dat een biertap. Ja, maar in steeds van bier komt er wetter uit. Dat is vreemd. Dat zou wel een vladerke van de fabriek wezen, denk ik. Ja, dat lijkt het mij al. Leuk dat Willy vanuit Den Haag even naar de Lembertak komt. Ja, wis. En die had er mooi waar bij. Als eerst denk maar even een Berenburgje op terras. Even een GHB'tje erbij. GHB, bij Speaker Gek of zo. Ik broek geen drugs. Jongen, boekenmandje. Dat is de afkorting voor een gehaktbal. GHB. Oh, sa. Kim wel jongen.